Ja, onder omstandigheden gaat het, maar meer echt net. We missen je ook verschrikkelijk. En er is eigenlijk net een 10 seconden die het voorbij gaat of ik denk er net aan. Nee. Ik ben op een groen geklapt. Letterlijk van de futtenslijn. En ja, dat moment dat is verschrikkelijk. Ik ben een aantal keren ben ik daar naar de plaats West. En als het zorgt van waar ze rekken binnen. En waar uiteindelijk Annemieke en Elke Voen binnen. Er zit gewoon 60 meter tussen. En dan lag Annemieke, die lag nog verder dan het Elke lag. Dus die had nog stom gelokhond. Dat hij Ja. Ja, ik zou wijzen met hetzelfde wild het West. Wat ik wilde, Elke in ieder geval net wil dat het oorsom West weer. Dat weet ik zeker. Want een hard en een band, dat is zo verschrikkelijk close. Ja. Toch wel een middelpunt van de familie inderdaad meer. En dat is de regen. Het heeft een heel soort impact. Ja. Met een heel soort hoe praat er mensen. Vind je hem dat ik wil je hem moesprutsen? Ja. Wat zijn dan reacties? Nou, dat is allereerst verschrikkelijk vinden voor u. Mensen die je samen een tuut jou in de winkel bijvoorbeeld. Echt? Ja, echt eerlijk. En ik wil mensen die je nauwelijks kennen, want ja, je kop komt dus een keer in de krant en dan herkennen mensen van de weten wat er is. Dus dat wel. En mensen zeggen ze van, wij willen dus dat wat dienen aan het alcoholpromillage. En daar stiep je mensen kunnen zien. De mensen die willen wat, die als je pikt dan is het niet meer. Kijk eens wij, we vertikken het, we willen dit niet meer. Wie en iemand die het wennen toevallig bij Elke en Gerry in de stritten. En daar hebben we een brief van gekregen. En die zei van, ik wil je hem graag ondersteunen. Ik heb connecties en ik werk in het circuit van multimedia en dat soort dingen. En hij je me nodig. Loek aan de bel. En zei van, ik wil je graag wat in budgetten. Ik denk dat van de week beginnen we een groepje samen te stellen om dat in orde te gaan. En we vregen dan Gerry zien. Vrouw, vregen van wat wie ervan? Die zei, de krijgt ze kop onder in kont als het net dorst. Nou, dus dan jouw de kracht om terug te gaan. Ja, ze zei wel eens een keer, als het ijzer smeden als het heet is. En ja, dat doen we er nou maar alleen we binnen er kapot van. En dat verhoort het net. Maar wij zijn opvoeden met kop daarvoor en trobatsen. En dat Dat doe je hem nou. dat doen we nou. Nou, in dit stuk verzaken we. Ja, ten doos. En we krijgen ook net maar waarom. Maar er zijn meer Elkes. En er komen meer harten, er komen meer banden die het onrieden worden door dronken chauffeurs. En hij kwijt eruit. En ja, dat kind toch net. Het hoeft toch net. Nou, en wat wij er aan het wang kennen, dat doen we dan.